begin ik nu met constante. Je manhaftige stappen, je sierlijke nek, je poëtische woorden, je wakkere ogen, je nieuwsgierigheid en je mededogen. Je stem aan registers beslist geen gebrek. Je inzicht onthult in je scherpe gedichten. Achter ieder gebaar een diepere laag. Je kattenbelletjes, soms onbedoeld vaag. En je moeite je lang op hetzelfde te richten. Je openheid die zo ontwapenend is. Je spontaniteit die leidt tot vertrouwen. Je weifelingen tussen mannen en vrouwen. Je pijlloze schoonheid, de momenten van gemis. Je abrupt te komen en gaan dat mij griefde. En de enige constante in mijn hart is. Je spontane ideeën als ik je niet meer verwacht. Je spiegel die toont in hoeveel ik mij kan vergissen. Je terloopse uitingen van hartverscheurend cynisme. Je reserves bij zoveel woorden die ik had bedacht. Je vertwijfeling over mijn ambivalentie, doordat ik me liet vallen in een tempo dat ongemeen hoog lag van het een op het andere verkeerde been. Je onwil te blijven zoeken naar mijn intentie. Je besluit om zonder mij plezier te maken voor 10. Mijn borst die nu verdrukt werd en dan weer leek te ontvlammen. Mijn vlinders allemaal in kakkerlakken veranderd. En achteraf ook als je besluit dat je me nooit meer wilt zien. Omdat ik je met onbeholpen misverstand griefde, is de enige constante in mijn hart. Het volgende is wat langer. Het is een soort proza gedicht. En dat is getiteld Brievenbus in het mausoleum. Troost is de brievenbus in de deur van het mausoleum. De begraafplaats is prachtig tussen de bomen in de duinen gelegen. Het crematorium staat bovenop een duintop. Een lange schuchtere stoet loopt er vandaan terug naar beneden. Langs het pad zijn ook wat familiegraven gelegen. Kleine massieve huisjes met zware deuren. Vanuit de ooghoek lijkt de horizontale langwerpige rechthoek die laag op een van de deuren zit met een brievenbus. Beneden is een zaal met koffie, vol met verslagen, verwarde, verloren mensen. Daarna is het perron van het kleine station onmetelijk groot en totaal verlaten. Troost is de brievenbus in de deur van het mausoleum. Troost is die zonnestraal, net als ik aan je denk. Een paar dagen later schijnt de zon, met stralen die meer van goud zijn, op grachten die blauwer zijn, door bomen die groener zijn dan ooit tevoren. Het is dus toch waar dat de dood het leven kleur geeft. Om de zoveel tijd lijkt een meisje op haar. In de trein, in een café, op een feestje. Ontzag en verering maken een gesprek onmogelijk. Een maand na de moord is Sophie opeens een week in Amsterdam. Haar vriendin met wie ze de avond zou doorbrengen laat niets horen. Plotseling is het gezellig. Plotseling is Sophie erg lief. En bijna wordt het euforisch. Sophie gaat weer weg en de herfst wordt grauw. Er komt een mailtje van een professor dat zijn Russische uitwisselingsstudenten hier zo eenzaam is. Bij de eerste afspraak is het kermis op de Dam. De zweefmolen gaat erg hoog en hard. 3 maanden later staat de zweefmolen eindelijk stil. De relatie duurde veel korter dan dat. Deze studenten doet gewoon waar ze zin in heeft. Troost is de brievenbus in de deur van het mausoleum. Troost is die zonnestraal, net als ik aan je denk. Troost is de opmaat in een doorgaande beweging. Er verschijnt een routinematige kantoorbaan in een kleine kamer. Er mag onder het werk naar muziek geluisterd worden. Er bestaan mooie Russische liederen over de dood. Een half jaar later is er genoeg geld voor een reis en daarna een nieuwe opleiding.
een vreemdeling is geworden, vindt daar in crisistijd geen werk in. Die wordt, 2 jaar nadat zijn muze vermoord is, gevonden door een andere vreemdeling. 10 dagen lang bloeit er een prachtige romance. Daarna is er een diep zwart gat. En er zijn heel scherpe messen, bedoeld voor de houtbewerking. En die opmerking die een kroegmaat ooit lang geleden gekscherend tegen een vergeten onbekende maakte. In de lengterichting snijden, niet in de breedte, dat gaat niet zo vlot. Op dat moment komt er een mailtje van over de oceaan. Waarom schrijf je zo weinig? Ik schrijf jou maar, ik neem steeds het initiatief. Ik heb geen zin om mezelf voor schut te zetten. Als dit vergeefse moeite is, dan zal ik dat accepteren. Ik ga niet tegen een dood paard lopen trappen. Maar ik zou het wel heel jammer vinden, want jij bent de eerste van wie ik heb gehouden sinds mijn vriendje doodging. 2 jaar later is de oceaan niet smaller geworden. En leefde daar een gelukkig jong gezin. De messen zijn nog steeds heel scherp. Nou, dat moeten ze zijn, anders kun je er geen houten beeldjes mee maken. Troost is de brievenbus in de deur van het mausoleum. Troost is die zonnestraal, net als ik aan je denk. Troost is de opmaat in een doorgaande beweging. Troost is geen stopwoord, maar een onderweg geschenk. Dank u wel.